Hallo, ik ben Ligi Mäenpää. Ik ben geboren in Espoo, in Finland. Mijn geboortedatum is 23 januari 85 en ik ben keeper. Veel keepers beginnen op een andere positie met voetbal. Is dat bij jou ook zo en ben je steeds een stapje naar achter gegaan? Ik heb begonnen als keeper. Maar toen ik speelde nog in die kleine clubje, ik was ook spits. Maar en vaak gescoord ook. Is het handig dat je ook spits bent geweest? Dat je misschien een beetje kan weten wat ja, een spits... Ja, zou kunnen, ja. Dus natuurlijk als je bent jongen, is het goed als je niet alleen in één positie blijft, maar je speelt ook andere posities. Je bent nu sinds dit seizoen eerste keeper bij Willem II. Hoe vind je dat? Ja, goed. Ik vind het heel goed. Ik heb echt kansen voor iedereen laten zien dat ik kan het ook. Vind je het spannend? Nee. Nee, ik valt mee. Niki, wat doe je als je niet aan het voetballen bent? Wat zijn dan je hobby's daarbuiten? Ja, ik heb net begonnen dans, salsa. In Finland toen ik was in vakantie. Ik heb begonnen en ik wil deze doorgaan ook. Dat is heel leuk. Ik denk dat helpt ook in het voetbal. Hoezo helpt jou dat dan? Beweging natuurlijk en lichaam gebruiken. Ja. En dat is ook heel leuk en heel relaxed, ontspannen. En ook ik lees heel veel boekjes, Finse boekjes. Dat zijn mijn hobby's. Ik heb altijd voetbal gespeeld en ook andere sporten. Ik heb ongeveer vijf jaar gesnowboard. En dat is heel leuk, maar nu ik heb geen kansen meer snowboarden. Dus. Nu lijkt me ook te gevaarlijk om te gaan snowboarden, toch? Ja, klopt. Heb jij ook vrienden binnen het voetbal? Je hebt nu twee andere Finse jongens in het team. Ja, nu is het, ik vind het heel leuk dat hier is ook andere Finse voetballers zijn. Je kan natuurlijk al soms Finse spreken en dat helpt een beetje wel. En dat is ook leuk. Mijn droom is in Engeland te spelen. Dat is mijn droom in Engeland, in Newcastle. Newcastle United. Ja. Waarom Newcastle United? Ja, mijn moeder was getrouwd met Engelsman uit Newcastle. Ik heb vaak in Engeland geweest toen ik kleiner was. Ik weet het niet, dat was altijd mijn droomploeg. Mijn grote ploeg, heel grote ploeg.